Een historische wedstrijd op Grauw. Om meerdere redenen. Want wanneer zie je nou met 30 graden en een windkracht van 5 en meer? Albert Visser, die wint hier op Grauw. Ja, rem je, dat won zo goed mijn scootje. Bij een eentje, de eerste keer in Oudingen, en nou het wachten van ander met een gekke willen. De winst gaat naar het scootje van de achten. En dat zullen ze weten. Sietse Brouwer en het Jereveen melden haar weer voorin in het klassement. Dat betekent dat Pieter Meter voor een primeurzorger hij kreeg van een man 28 punten op zijn boardje. Het is echt een dubbele slag op elkaar vandaag. Er hingen donkere wolken boven de langwarderwielen. Nee, 2 tweede plakken en 1 derde plak. Nou een eerste plak en zij staan stevig on kop voorlopig in dit kampioenschap. De derde overwinning al van de 6 wedstrijden. Albert Visser van de Lemmer. Maar dan al direct in het eerste kruisrak. Het Jereveen maar helemaal delhoren op Grauw. Bakboord, stuurboord, de rode vlag in het wand. Daar is de groene vlag in bij het Lemsterscootje. Nou pas hadden ze in de gaten dat protest van Jereveen echt in harden weer. De Gerben van Manen met Sietse Brouwer neemt virtueel de gele trui over. Pakt hier een tweede dijtitel en scoot terug naar de kop van het klassement.